Vanuit de kerstverse gemeente Beekdalen zijn we geland in het altijd gezellige Schinnen. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Kunstenaars in Beeld. We zijn vandaag te gast bij Pieter Jagers. Pieter is al gans Jurkes kunstenaar en heeft zich gespecialiseerd in schilderen. Gewoon eens kijken wat ze al maken. Hey Pieter. Hey. Goeiedag. Goeiedag. Hoi. Welkom. Kom ja, binnen. dank je, dank je. Aha, kijk aan, het domein. Pieter, allereerst dank dat we hier aanwezig mogen zijn bij jouw prachtig atelier. Ja, leuk dat jullie ook zijn komen kijken. Ja. Fijn, ja, dank je. Hey, wat heb je een prachtige locatie hier. Ja, nou, dankjewel. Ja. Dus ook wel de plaats waar ik ben opgegroeid. En dat zet zich ook wel door in mijn werk. Ja. Dus, Oké. Ja. Want je bent nog een vrij jonge kunstenaar, hè? Nou, jong, ja, ik ben einde 30. Toch al in 2007 van de academie afgekomen in Hasselt. Ja. Oké. Dus je hebt daar ook voor gestudeerd. Je bent professioneel kunstenaar. Ja. Er zijn ook heel veel hobbyisten en die maken ook heel veel prachtig en mooie werk. Ja, klopt. Vertel daar eens iets over. Hoe heb je die studie doorlopen? Hoe gaat zoiets? Nou, ik ben zelf met een map naar Hasselt toe gegaan. Via een vriendin van mijn moeder. Die nam daar zelf ook al lessen. Mm-hmm. En die vond het toch wel dat mijn werk goed genoeg was om daar te laten zien. En zodoende ben ik daar naartoe gegaan. En ja, blijkbaar was mijn werk zo goed dat ze me in het tweede jaar hebben laten instromen. Oké. En ik heb uiteindelijk die 5 jaar een bachelor afgerond. Maar dus ook 2 jaar mijn master kunnen behalen. Ja. En je was goed. Wat hebben ze je nog kunnen bijleren? Nou, eigenlijk wel een hoop. Je leert toch ook wel kleurgebruik en hoe je diepte kunt creëren met licht-donker contrast. Dus dat, het zijn toch wel dingen die je misschien uit jezelf al doet. Maar ze leggen er dan toch de nadruk op. Waardoor je ook als je met een werk bezig bent, dat je dat automatisch gaat gebruiken. Dat je gaat kijken van klopt die diepte wel? Hoe kan ik het nog verder laten lopen? En dat is wel heel interessant, ja. Want waar haal jij je inspiratie dan uit? Nou, eigenlijk uit van alles. Zo uit het landschap, Limburgse landschap. Ook uit films zoals een Harry Potter of Lord of the Rings of zo. Toch ook een beetje de sprookjes gebeuren, dat vind ik ook wel interessant. Dat neem ik ook wel in sommige werken mee. Dus, ben je altijd al het idee ik wil kunstenaar worden? Of ben je geïnspireerd door familie, door ouders? Ja, het zit ook wel in de familie. Mijn vader is ook beeldhouwer geweest. En edelsmid. Die heeft een zaakje in Maastricht gehad. Mm-hmm. Ook weer een kunstenaarsgroep bij gehad. Die dus ook wel in Maastricht vrij bekend staan. Je ziet het ook vaker aan heel veel families. Daar is toch de vader of de moeder is toch ook kunstenaar geweest. Ja, klopt. De zoon of dochter gaat dan toch die richting ook op, hè? Ja. Heel apart om te zien. Het is niet alleen in de opgroeiing, het zit natuurlijk ook in de vingers. Maar het is toch iets wat interessant blijft. Ja. En als een kind dat bij hun ouders ziet, dan nemen ze dat automatisch mee. En dat is ook wel leuk om te zien. Ja. Uiteraard. Ja, en deze omgeving, dit atelier, ik zei het in het begin al, het is natuurlijk uniek. Mm-hmm. Tenminste, ik vind het fantastisch mooi om in zo'n, het is toch een behoorlijk oud pand. Hè? Je ruikt de voorouders als het ware. Hè? Klopt. Vertel daar eens iets over. Nou, mijn ouders hebben het 40 jaar geleden gekocht voor 10.000 gulden was dat toen. Zo. En het was natuurlijk wel helemaal onderkomen. Natuurlijk ook wat dingen geroofd, deursponningen, deuren zelf, allemaal eruit gesloopt. Mm-hmm. En zij zijn eigenlijk begonnen met kamer voor kamer op te bouwen en zodoende. En het is toch een huis wat je wel bezighoudt. Er is altijd wat te doen. Oké, Pieter, laten we eens wat kijken naar wat werk voor jou. Ja, is prima. Nou, wat ik dus wil uitleggen is... meestal is het met tekenen dat we een donkere lijn zetten
En met schilderen is het eigenlijk net andersom. Met schilderen werken we van een donker vlak naar licht toe. En met tekenen werk je eigenlijk van een licht vlak, daar werk je donker op. Dus wat ik gedaan heb, is ik ben begonnen met een donkere laag op te zetten. En die ben ik langzaam gaan oplichten. Waardoor je dus eigenlijk van een heel warm, heel donker iets naar licht toe gaat. En toch dat effect hebt dat het helemaal naar achter toe loopt. Dus deze lijnen heb ik wat later opgezet. Om nog even extra die bergen eruit te laten komen. En zo werk ik die techniek op om dus telkens lichter te gaan. Tot aan de horizon, want dat is het verste weg. Dus eigenlijk net het tegenovergestelde van wat het met tekenen is. Want tekenen werk je andersom. Je zet een donkere lijn om schaduw te maken. En met schilderen zet je een lichte lijn om diepte te maken. Dit is wat nieuwer werk, ook om te laten zien dat ik ook wel mensfiguren toch wel goed kan neerzetten. Ik wou eigenlijk een engelfiguur maken. Hij is dus wel gebaseerd op een afbeelding van Raphaël. Daar ook het aureool. En eigenlijk heeft hij dan nog een zwaard erbij en vleugels. Maar ik vond hem al zo mooi eruit komen dat ik zoiets had van ik hou hem zo. Veel mensen die ook denken dat het een shaman is. In deze serie heb ik ook gebruik gemaakt van veel wit. Ook om te laten zien dat ik niet alleen donkere werken maak zoals het oude werk is. Maar dat ik ook wel heel erg licht kan werken. En hierbij ook weer vanuit een donker vlak, donker figuur opgezet. En dat weer opgelicht met wit. Ik heb toch al heel wat portretten mogen maken. Waaronder ook een hele reeks aan bekende mensen. Hier ook een voorbeeld van Jimi Hendrix. Toch wel wat te betekenen heeft gehad in de muziekwereld. Ja, een hele interessante verschijning ook is eigenlijk. Een heel apart gezicht wat dat betreft. Heel herkenbaar gezicht. En dat zijn toch ook dingen die je dan kunt meenemen in een portret. Hè? Wat iemand uniek maakt. Nou, dit is dus eigenlijk meer een suggestie van het Limburgse landschap. De natuur om ons heen. Dus met het water en het gras en de mooie blauwe lucht. Ik heb op een gegeven moment een mevrouw hier gehad. En die vroeg me, waarom heb je daar geen reiger in geschilderd? Ik zeg, omdat het een suggestie is. De kijker maakt vanzelf al leven erin. Kijkt ernaar en hij ziet een reiger langs vliegen. Nou, op de academie moesten we werken op rijstpapier. Dat moesten we dan bevochtigen en dan op de plank opspannen. Maar ik vond het werk zo mooi dat ik eigenlijk dacht van het mag op een doek of op een plank. Dan heb ik aan de achterzijde, dat is heel bijzonder, dat zien we niet vaak, maar de achterzijde van de schilderij heeft meestal ook wel wat liefde nodig. Heb ik kranten op gespannen, dit met behangplak gedaan, om de werking van de plank tegen te gaan, waardoor die niet krom trekt. Aan de voorzijde heb ik dat ook gedaan, zodat het rijstpapier niet kan scheuren. Dus het krantpapier vangt eigenlijk de werking van de plank tegen het rijstpapier op. Dus je krijgt geen scheuren of andere bobbels of dat soort dingen. Neem ons mee naar zo'n project, je hebt een idee en dan? Ja, eigenlijk ga ik dan gelijk door naar het canvas toe. En dan probeer ik dan toch al de basis te leggen. En dan zodoende verder op te bouwen. En dan hetgeen wat ik geleerd heb daarin mee te nemen. Ook het licht-donker en het warm-koud contrast erin te creëren. Ja. Ja. Hey, dus in 2019, wat zijn nog jouw wensen? Wat wil je nog graag? Nou, ik zou wel graag wat verder willen doorbreken in de kunst. Ja. Oké, en in welk opzicht dan? In het schilderen of meer in technieken? Nou, in het schilderen zelf toch een beetje erkenning te kunnen vinden. Iets verder te komen dan... Ja. Wat mij opvalt hier in de regio, hè, in Beekdalen hebben we behoorlijk veel kunstenaars in diverse soorten en vormen. Ja. We komen ze continu tegen in dit programma. Mm-hmm. Waar onderscheid jij je nou precies mee ten opzichte van andere kunstenaars hier uit de regio? Ja, dat is een hele goede vraag. Nou, ik denk, iedereen is natuurlijk uniek. Dus iedereen maakt een unieke afdruk, een unieke vingerafdruk van zichzelf. En dat ziet ook in het werk. Niemand maakt hetzelfde werk. Nee.
En ik denk dat dat sowieso al onderscheidend is aan. En ik ben ook niet iemand die meegaat met de trend wat dat betreft. Ik wil wel mijn eigen ding doen. Dus er is een trend geweest van heel schreeuwend werk, felle kleuren en dat soort dingen. En daar ben ik eigenlijk totaal niet van. Dus dat, ja. Je bent meer van de wat donkere... De donkere, ja. De wat warmer feeling hebben. Ja. Hoe vinden mensen jou dan? Want kunnen we je ergens zien, online? Of? Ik werk nou voornamelijk vanaf Facebook en Instagram. Dat is toch omdat daar de grootste hoeveelheid aan mensen gaat. Ik merkte wel aan de website dat dat steeds minder werd. En vandaar dat ik dus eigenlijk via de social media wat meer mensen heb kunnen werven. Likes en dat soort dingen. We leven ook in een tijd dat alles wat sneller gaat. Hè? De website klopt. is vaak wat statisch. Klopt. En dan moeten ze ook echt doelgericht op de naam gaan zoeken. Ja. Terwijl op een Facebook dat soms per vergissing kan gaan. Of soms bij iemand anders gezien kan worden. En dat werkt toch iets sneller dan een website zelf. Ja. Ik maak ook vaker 2 luiken of 3 luiken. Hierin is... de moeilijkheid wel van waar leg ik het punt van interesse, waar gaat het oog naartoe? Want je moet rekening houden met hoe het in het overal ligt en je moet afzonderlijk kijken, klopt het? Dit is dan meer een landschap in de lucht, in de wolken. Wat me ook altijd wel aanspreekt om te doen, een beetje stedenvorm eraan te geven. Ja. Dit is een van de werken die ik gemaakt heb voor de eerste keer dat we in de Terpkerk in Urmond stonden. En het is eigenlijk een vrij eenvoudig opgezet. En ik ben gaan kijken van wat kan ik hierin vinden, waar lijkt het op. Dus ik heb daar een beetje die vogelvorm in gevonden. Een duif, een witte duif. Dus dat heb ik nog wat extra aangezet aan de vleugels en bij de staart. En dan een beetje donker en een beetje licht erin gewerkt. Het is eigenlijk meer intuïtief schilderen dan echt doelbewust iets neer te zetten. Naast dat ik veel met schilderen bezig ben, werk ik ook graag met papier en potlood. Dan teken ik nog wel eens... wat bekende mensen, filmsterren, muzikanten of van series. Ik kreeg meestal wel leuke reacties daarop. Ik werk ook graag met arceringen. Ik vind het heel leuk om bepaalde details in een gezicht een arcering te geven. Wat het ook weer net wat meer diepte geeft. Natuurlijk is het ook wel... heel leuk als degene ook wel heel erg sterk lijkt. Dit is eigenlijk iets wat ik er zo bij doe. Het is een collagewerk. Ja, en eigenlijk verwerk ik daar van alles en nog wat in. Het is van ribbelkarton tot rietstengeltjes, met dasklei, met behang. Daar schilder ik dan ook weer overheen. En er zijn al wat mensen geweest die dus bijvoorbeeld een 3-luik thuis hebben hangen. En dit is toch iets wat me ook wel bezighoudt. Het is telkens weer een andere combinatie in te maken dan wel met kleur of met de structuur. Dus het is eigenlijk iets wat constant bezig kan blijven. Het is werk van de Bokrijdersexpositie. Mijn werk heb ik proberen neer te zetten dat het een terugkijk is in een andere tijd. Vandaar dat we eigenlijk door verschillende raamwerken terugkijken naar iets anders. Hey Pieter, ik ben verrast door de veelzijdigheid van je werken. Ja, dankjewel. Ja. Heel mooi om te zien wat je allemaal maakt. Wat ik ook zie is dat je heel veel aan de fantasie van de kijker overlaat. Ja. Doe je bewust? Dat doe ik bewust, ja. Toch een beetje een aansporing om zelf daar ook in door te blijven gaan. Ja. Heel mooi. Je hebt een verjaardagskalender in je hand. Dat doe je dus blijkbaar ook, hè? Ja. Dus, vertel daar eens iets over. Nou, ik vind het gewoon wel leuk voor de mensen die een kleinigheidje van me willen. Om bijvoorbeeld een verjaardagskalender of een kaart te geven. Mm-hmm. En zodoende dat het idee is opgestart.
En ja, ook voor kunstmarkten of dat soort dingen is dat wel leuk. Ja. Dus een giveaway, je geeft het weg. Ja, klopt. Leuk, hey, chic. Ja. Hey, ik wil je bedanken voor je gastvrijheid vandaag. En bedanken voor al jouw mooie werken te laten zien. Oké. En ik wens je heel veel succes in de toekomst, maar dat gaat volgens mij wel goed komen. Ja, bedankt. Oké, goedjes, dankjewel. Ja. Dames en heren, voor jullie bedankt voor het kijken naar weer een Kunstenaars in Beeld en graag tot een volgende keer. Tot ziens!